Ebenezer Scrooge die het Bethlehem onveilig maakt. Het gebeurt in een moderne versie van A Christmas Carol, maar een grote rol van Mr. Sesamstraat Aart Staartjes. En zowat 2 mannen op IPNC als trainee op De Wilde Zwan. Marijn Hiemstra, kin haast net wachtje. Goejoen, dit is Bient. Op de dag dat we aan deze tafel een nieuwe spotprijs lanceren. De assistent van het talent. Die man die altijd naar de training brengt. De materiaalman die altijd de ballen oppompt. Die coach die altijd weer motiveren kan. Waar is die man of vrouw die het presteren lid? Nomineer hem Of haar? voor de assistent van het talent. De nieuwe prijs op het Sportgala Friesland van de Riaute Kranten en Omroep Friesland. De assistent van het talent. Sjog op sportgalafriesland.nl. Ja, de assistent van het talent wordt Utrecht op het Fries Sportgala. En een groot talent, hier nou aan tafel. Wout Zielstra junior. En nou heb ik vanzelf wel een beetje een idee waar het in huid is. Ja, dat kan kloppen, ja. Dat kan kloppen. Ja, de flits zeker. van Volksgeren. Ja, absoluut, absoluut, ja. Is nou eigenlijk lieke sterk? Nou, ik kom aardig in de buurt, moet ik eerlijk zeggen. Ja, zeker. Ja? Ja. Want vertel eens, want de meeste mensen kennen die heid, hè? Ja. Wout Zielstra. Maar dat is bij het grote publiek nog wat minder bekend. Wat doe je nou? Ik doe koolstiert en discuswerpen. Dat is 2 onderdelen uit atletiek. Ja. Ja. Op heeg niveau. Ja, ik ben op beide ben ik Nederlands kampioen. Kijk. Dus dat giet lekker. Ja, en nou heb ik begrepen, dat is of vorig jaar wie is toen Nederlands kampioen Meerkamp. Ja, ik wie eind wat hoe zit je, dan ben ik Nederlands kampioen op het Zienkamp. Ja, Op het klopt. Zienkamp is dat. Ja. Maar dat was net meer? Nee, ik wil me toch wat meer richten op de krachtnummers, zeg maar. Omdat ik dat toch leuker vind. Ja, want die Zienkamp, dan moet je heeg springen, toch? Ja, en... Laat ik eerlijk wezen, dat is net echt het postuur Nee, van een nee, inmiddels heegspringen. niet meer. Nee. Ik ben aardig wat kilo's bijgekomen, het oude ronde oorlog hier. Ja, zeker. Maar dan ben je dus nou Nederlands kampioen kogelstjitten en discuswerpen. Ja. En de ambities binnen om uiteindelijk Olympisch kampioen, wereldkampioen. Ja, precies, ja. Is dat het? Ja, dat is uiteindelijk natuurlijk het doel, ja, zeker weten. Oké. Daar kan je net op winnen, nee. Hey, en nou, toen is dus talentvol. En nou op het Fries Sportgala wordt dan terug Omroep Friesland en de Riaute Kranten de prijs voor assistent van het talent Utrecht. En we hadden vregen om een assistent te nomineren. Ja. Dus horen ze net langer in spanning. Waar is dat? Ja, mijn huid, het Zielstra. Die huid? Ja, dat kon het door. Nee, want waarom kan het net hoor? Waarom is hij zo Ja, belangrijk? het is echt heel volle dingen voor mij in de sport. Het is eigenlijk net op schroeven. Nee, maar neem eens wat. Ja, vooral financieel bijvoorbeeld. En hij heeft natuurlijk heel veel ervaring met topsport, dus ik kan echt heel veel van hem leren. Dus hij steunt mij echt met alles. Ja, wat is het laatste wat je van hem leert hebt? Even denken. Ja, voeding vooral. Voeding? Ja, daar kan ik nog heel veel van leren van hem. Hij heeft echt, daar weet hij alles van. Ja, Oké. Nou, we winnen juster bij een training of sneuren wie het? Ja, sneuren ermee win je maar. Bij hem op een pleats, want je traint op een pleats. Ja. Maar trolle weekend net, maar niet weekend meestal. Ja, want normaal is je dan trainen op Papendal. Ja, trolle weekend train ik op Papendal, ja. Oké, maar nou dus op de pleats hebben wij wie erbij, hebben we even wat opnames. Ja, kun je even zien? Ja. Zelf heb ik 160 hier, daar redden al lang net. Makkelijk, ja? Dan jij nou nog een 20 kilo. Nog 1 keer. Weg. Best. Ja, ik doe het zelf 10 keer vroeger, maar vaker is prima. Jij doet 20. Ja, dat hij het eigenlijk altijd een beetje opscheppen over hemzelf. Ja, dat is wel vaak wat hij doet, ja. Ja? Ja, zeker Maar dat maakt het hij misschien ook wat feller, wat voeler. Ja, zeker weten, ja. Dat is coachingstactiek. Ja, want hij, de assistent van het talent, meneer Staartjes, hij jou ook wel een persoon, weet je, een heel soort om te tanken, ha? Ja. Ja? Ja. Nou ja. Ja, iedereen heeft andere mensen nodig om ergens te komen. Waar zou je jou dan nomineren? Ik ben heel oud hoor. Nou, kom maar op. Kom maar op. Moet ik denken, ja, wie? Ja, sommige regisseurs of schrijvers waar ik mee gewerkt heb. Norbert Terhal, dat is er één. Ja. En die heeft Circus Waltz geregisseerd. En een paar producties waar ik er mee heb gedaan. Dat was perfect. Ja, met elke nien had eigenlijk wel iemand dat je altijd, dit je stiepje eigenlijk, hè? Dat je wat onha in je carrière. Ja.
moet ik erop zeggen. Ik weet Nee, maar dat is ook zo. Want ambities, dat zei dus, hè, ik wil graag wereldkampioen worden. Maar denk je echt heel stiekem dan Olympische Spelen? Want Rio is wel wat betier, toch? Nee, Rio dat wordt hem net, nee. Nee, volgend jaar eerst de wereldkampioenschappen met junioren. En dan, ik hoop het 2020 Tokio natuurlijk. 2020? Ja. Daar zit al naar te zien. Ja, wel ambities stiekem, ja. Tokio? Ja. En dan ik daar alweer doorheen, want dat is natuurlijk iets bekend. Volgens mij werd het dan precies. Nee, de toernooi is nog niet bekend. Nee, dat wordt hoe het zandje bekend. Oké. Met het toernooi is, ja. Maar dan wil je al gelijk mooi. Want hoe lang hebben we überhaupt wel eens een keer een medaillewinnaar gewonnen op Olympische Spelen met discus en kogelstjerren? Nee, nog nooit, nee. Nee, Ria Stalman, kijk me nog iets van. Ja, die had bij de vrouwen goud, ja, klopt. Ja. Maar op Olympische Spelen, wie dat? Ja. Oh, echt? Ja, dat wel, ja. Nou jongen, ik ben hartstikke blij maar die eerste nominatie. De eerste nominatie dus voor Wout Sielstra senior, die huid. Ja, en kiest dat thuis nou echt in niet alles wat hij doet om goed presteren te kunnen, nomineer hem of haar dan voor de prijs assistent van het talent. Dat kan dan op www.sportgalafriesland.nl. En elke die mag dan een assistent nomineren, hoeft dus net vast een bekend sporttalent te wijzen. Meneer Aert in de vroot van Charles Dickens en dat alle jaar in het posthoes op het Jereveen. Waarom en hoe? Je zag het azen in Bient. Heel wat oors nou, want zo'n week lang op een zielskip over de Atlantische Oceaan varen. Dat is de droom van de 15-jarige Marijn Hiemstra, die het in maart uitkomen zal. Want dan stapt ze op de wilde zwan voor de reis van haar leven. Ja, zo maak ik het toch steeds, toch? De reis van die leven. Ja, zeker. Dat is gewoon echt een droom voor mij. Ja, want hoe zal die reis eruit zien? Ik vlieg 6 maart naar Sint Maarten. En daar blijven we een aantal dagen en doen we nog een aantal andere eilanden. En dan maken we de oversteek naar Nederland weer. En dan maken we een tussenstop in de Azoren. En daar blijven we ook een aantal dagen en dan naar Rotterdam. Ja, prachtige ervaring, liek het mij. Waar begin je aan, hè? Ja, maar waar begin je aan? Ja. Het is winter, het is verschrikkelijk. Het is de Atlantische Oceaan. En dan ga je naar het noorden. Ja. De Caribiën, ja, daar is het wel mooi weer. Maar als je naar het noorden, Azoren, dat is heftig hoor. Ja? Er is heel veel water en heel veel wind. Ja, want waarom was het zo graag? Nou, het is natuurlijk ten eerste al een hele ervaring om de oceaan over te steken als 15-jarige. Ja. En het lijkt me ook gewoon gaaf om met ongeveer 30 man het schip te besturen. Gewoon 24 uur lang en alles blijven doen, wachtlopen, de zeilen allemaal hijsen. Dat is gewoon echt heel mooi. Ja, misschien een domme vraag, hè? Maar moet je zielen kennen eigenlijk? Nee, dat hoeft niet. Dat hoeft net? Nee, je leert het allemaal. En dat is ook niet een eis ervan. Maar het kist ook zielen? Nou ja, zeilen is niet het echt goede woord. Alleen, ik heb wel een beetje gedaan. De Waddenzee over, zeg maar. Maar nooit zo groot. Of echt zeilen. Ja, want wat moet je er eigenlijk al je verdwan om oornaam te worden? Want volgens mij is het net zo toch, dat je zegt van ja, het lijkt mij wel leuk. Oké, stap maar onboord. Nou, het is bijna wel zo. Je geeft je op en dan moet je... ik moet binnenkort nog een motivatiebrief schrijven. En dan is het allemaal definitief. En dan ga ik mee. Super. Ja. Ja, want dat was echt heel veel betalen, toch? €4.000? Ja, €5.000. En dan... ik heb nu ongeveer €4.000. Dus ik ben er bijna. Maar dat is toch een best bedrag voor iemand van 15 jaar? Ik bedoel, toen ik 15 wie, €4.000. Nee, Hoeveel is dat per dag, wat je eigenlijk nog moet binnenhalen? Je gaat weg wanneer? 6 maart. 6 maart, nou ja, goed. Maar wat heeft al je dien dan om dat bedrag te komen? Nou, ik heb een heel groot diner georganiseerd voor 45 man. En dat werd allemaal gesponsord. Dus dan hou je ook een heel mooi bedrag over. En dat is een groot deel geweest. En ik heb bij de Shubi hier in Leeuwarden een VIP-avond gehad. De Shubi? Ja, dat is een kledingwinkel op een schans. Oké. En daar komen... ik heb mijn moeder wel vaak, dus dan wat connecties. En die zei van, als je nou een VIP-avond organiseert met mensen uitnodigen... en dan krijg jij een deel van de opbrengst. Dus het grootste pad eigenlijk van het bedrag is nou al bij elkaar. Ja. En meneer Staatje zei net al van, waar begin je aan? Nou ja, we kunnen even zien wat tijd te wachten zit, want in C van Tiert, dat hij je als trainee op de Wilde Zwan, maar hoe zou het leven onboord er dan krijgt uit? Tamara van den Berg maakt er een kwarte documentaire over, die we deze week in 4 delen gaan litten. Haatpersoon binnen de trainees Merlijn en Rens.
Gisteren kreeg ik heimwee, terwijl ik toen nog gewoon thuis op de bank zat. Ik geloof nog niet helemaal dat ik het echt ga doen. 3 weken zeilen en naar school op de Atlantische Oceaan met mensen die ik niet eens ken. Dag Tenerife, weg is de verbinding. Ik ben benieuwd hoe lang ik het volhoud, zo met diezelfde horizon elke keer. Ik ga mijn vrienden wel missen, en mijn ouders en mijn bed. Ik word vast zeeziek, dus hopelijk werken de pillen die ik heb meegenomen een beetje. Het is vreemd om voor de laatste keer land te zien. Geen idee hoe dat straks gaat voelen. Dagenlang alleen maar oceaan om je heen. Bang dat het schip zinkt, ben ik niet. En anders wordt het gewoon zwemmen. Ik voelde me heel even niet lekker. Maar ik heb 2 minuten over de reling gehangen en dat hielp. Kapitein Vossen heeft ons van alles uitgelegd. Ik zei wel vaker, op zo'n groot schip moet je alles opnieuw leren. Ik heb nog nooit gezeild. Voor mij is alles nieuw. Bakboord? Moeten we daar frituren? Iedere dag gaan we een paar uur de schoolbank in. Dat moet ook gebeuren. Er lopen 4 docenten rond aan boord. Ze geven les, helpen ons bij ons huiswerk. Vooral biologie is leuk. We vangen beestjes en zeewier. Toen we een vis gingen slachten, ben ik even weggelopen, maar het ontleden kon ik wel aan. Ik wil kunnen douchen zonder dat de straal heen en weer gaat. Ik wil stil kunnen zitten. Ik wil niet mijn bord vast hoeven te houden tijdens het eten omdat het anders op de grond ligt. Ja, mooi, dan krijgen we deel 2. Hoe liep het dit, Marijn? Ja, super. Ja, maar dit zit jij dus te wachten. Ja, zeker. Ik heb er echt heel veel zin in. Ja, wat hopen ze daar nou te leren? Nou ja, gewoon überhaupt het zeilen. Gewoon goed leren zeilen en nou ja, ook wat zelfstandiger worden. Gewoon met je huiswerk en het school, dat je het ook gewoon zelf kan. Je hebt wel een aantal docenten, maar voor grotendeels moet je het toch allemaal zelf doen. En ja, dat is het. Ja, want de gemiddelde leeftijd, hè? Want ook bij zelfs Vivian, deze trainees niet correct. Wie ik hartstikke jong, hè? 16 hier. Wat is dan de gemiddelde leeftijd om boord, hè? Ja, zoiets. Je mag het in 4 HAVO doen en in 4, 5 VWO. Dus daar ligt wel de leeftijd. Ja. Ik heb het maar meegemaakt. Ja, toch? Oh, man. Wat een avontuur. Ja, dat is toch prachtig. Ja, dat is ook school. Je leert verschrikkelijk veel. Ja. Wat prachtig. Ja. Ja. En ben er ook nog dingen best in op, Jost, of net? Nee, eigenlijk Zeeziekte niet. of helemaal net, heb je geen last van? Krijg je het vanzelf. Ja, Nou word je vanzelf. Ja, als je zeeziek, ja, dat word je toch. Ja. Daar kan je niet zoveel tegen doen. Nee. Nee. Dus Ja, dan kunnen we maar één ding zeggen. Goede vaart. ja, Ja, dankjewel. Goede vaart. En behouden thuiskomst. En behouden thuiskomst vooral.
Heel wat oors, want Aart Staartjes als de chagrijnige Jacob Marley, het is een van de haardrollen in de vaststelling De Sterren van Bethlehem. Een eigen versie van de Christmas Carol van Charles Dickens. Ja, ik ga eens neer weten dat jou een musicalster wien. Nee, dat is ook geloof de tweede keer dat ik met een musical meedoe. Oh ja? In 50 jaar, dat is niet zoveel. Want de eerste keer wie in? Dat was bij de stunt met Jasperine de Jong. En dan hebben we het over de jaren 60? Dat was 68. 68. Dus het is even lean. Ja. Ja, en dan, want het is, deze musical is schreeuwend, toch, Riens Gratema? Ja. En dan belt de grutte Riens Gratema en dan kun je eigenlijk je nee zeggen? Nou, ik kende Riens van heel vroeger. We hebben ooit een keer bij een Rudy Karel show hebben we meegedaan. De 1, 2, 3 show? Heel lang geleden. Ja. En we zagen elkaar wel eens. En toen belde hij, ik heb een musical voor kerst, wil je meedoen? Nou ja, er stond niks anders in mijn agenda. Dus ik zeg, ja, goed, doen we. Ja, want Sinterklaas is het loon niet. Dus je bent wel een beetje om een beetje in crisis weer te komen. Ja, nou ja, goed. Het leek me wel een avontuur. En het is ook een avontuur. Want? Nou ja, je werkt dus met een heleboel kinderen. Er zitten zoiets van 20 kinderen in. En die moeten ook allemaal meezingen, mee acteren. En, dat is een hele klus? Ja, dat is vreemd. Want de kinderen zijn heel vreemd. Ja? Je kunt er wel vaker bij Bern, hoor. Nee, maar die kinderen, dat is heel gek. Ik zeg altijd, of ze zijn heel goed of ze zijn slecht. Maar als een kind speelt en dat kan echt spelen, dan ga jij van de plank af. Dat kunnen ze veel beter dan jij. Echt waar? En liedjes ook. Ze horen liedjes 2, 3 keer en zingen het zo na. En daar zit ik dan een week op te studeren om dat in mijn kop te krijgen. Ja. En, nou ja, het is een avontuur. Ja, want jou speelde de rol van Jacob Mardy. Een orde oplichter eigenlijk. Ja, oplichter, dat vind ik ook weer gemeen om dat te zeggen. De zakenpartner van Scrooge, toch? Bankiers heet het tegenwoordig. Gewoon woekeraars. Mensen die geld uitleenden, heel veel rente vroegen. En dan dat geld weer terug wilden hebben. Ja, sympathieke meneer. Maar goed, die komen nu uit de oude tijd, komen ze in deze tijd. Om te kijken hoe het nou hier gaat. En dat blijkt dus via een omweg eigenlijk hetzelfde te zijn. En dat is wel komisch. Ja, maar is het dan een stuk chagrijn? Is het een mooie rol om te spelen eigenlijk? Ja, ik vind altijd... Kijk, je moet mij niet een vriendelijke, aardige man laten spelen. Dat wordt niks. Dus ik vind... Het is een beetje een venijnige kerel. Hij liekt het misschien wel wat op meneer Aert. Ja, dat vind ik, ja. Ja, een beetje wel. Maar dan weer anders. Ja. Want we hebben Juster bij in West, bij de repetities. Ja. Met alle grote musicalsterren bij elkaar. Ja. Voor mij een faproken, Jan. Ja, is goed. Dit zijn onze commissarissen. Ja, wij hier, Scrooge en ik, vormen de raad van commissarissen. Ja, maar dat kan toch niet? Ze zijn toch al lang dood? Ja, dat is waar. Zij zijn de geesten van onze voorvaderen Scrooge en Marley. Geesten zijn wij, hè? Ja. Zien natuurlijke manier om in zijn rol te doeken. Dadelijk klopt dat toontje klopt. En dan kun je zien dat die jongen natuurlijk al zijn hele leven nog typjes maar Joost Prinsen en in Klokhuis en weet ik het al. En dat ziet er kennelijk nooit uit. Niemand zag op voor die wereld, je was de geest van die tijd. Is ze wel echt? Ik wil zeggen, is ze echt? Oh, je bedoelt ze is onecht. Je bedoelt het is een... Dit gewoon wat ze nou eigenlijk doen. De leest gewoon elk woord wat ze tegen elkaar zeggen. Ze binnen op dat moment ze echt Scrooge en Marley. En dat vind ik heel leuk om te zien. De economie trekt aan. Wij binnen allebei geen geweldige doensters. Dus ik skeer u hoe ik in kwam. Of er zoiets volle talent van ballet hebben wij net. Maar... Ja, Riens Gratema refereert er al een beetje om. Een musical, dan moet je echt doensje kennen. Ken je ook wat doensje? Nou...
Nee, maar Riens is een grote ster. Die heeft cabaret gedaan, heeft van alles gedaan. En zingen, heel veel zingen. Ja, maar jou toch ook wel, jongen? Ja, jawel. De jongen in Sesamstraat ook. Ja. Ik hoef het nou niet te doen, hè? Nee, hoeft niet. Nee, dat is goed. Tenzij u het graag wil. Maar dat we het toch over Sesamstraat gaan. Want ja, dat heeft natuurlijk behoorlijk in het Nijswest, hè? Ja. Ik bedoel, Wouter, wie steekt botteloos stelt, hè? Git van NPO, Ja, de baas zeker, van zeker. NPO, die wil het achter een decoder of een themakanaal moeten duren. Ja. Daar win je poer, je win lulk. Ja, dat is... Maar het is nou alweer, want je zei in de jouw eerste reactie wie van, ik hoor ermee op. Maar je bent nou weer wat Ik heb gezegd, ik overweeg om te stoppen. Ik overweeg het nog steeds. Maar dat, nog steeds, ja? Ja, ik weet niet wat er gebeurt. Ik hoor niks meer. Dus we hebben in januari nog weer opname. En dan hoor ik het wel. Of we nog doorgaan of niet, ik heb geen idee. Oh, want ik dacht dat jou nou weer zei iets hier van, nou ja, ik ging Savisa terug. Nou nee, ja, voorlopig is er geen enkele beslissing genomen. We horen dus dat per 1 januari het niet meer op het open net is. Maar dan op het themakanaal. Mijn vrouw en ik hebben er 3 kwartier over gedaan om dat themakanaal te vinden. En dat is gelukt. Uiteindelijk wel. Ja. Want hoe groot is jouw leeftijd dan voor dat programma van Sesamstraat? Is dat het programma voor jou eigenlijk? Nou, ja, ik heb er hoe lang heb ik er nou aan gewerkt? 35 jaar. 35 jaar doe ik er aan mee. Ik vind het een enig programma, heel leuk, nog steeds. Maar je begreep eigenlijk de beslissing net van de NPO-bazen om dan van het IPnet oor te hellen. Want zij zei ze eigenlijk, of een argument van de bazen is van, ja, de bands joggen eigenlijk net op de televisie, die joggen volle meer op internet of op de iPad. Ja. Onze leeftijdsgroep is van 3 tot 6. Dus ze zeggen, ja, die kinderen hebben allemaal een iPad of een tablet. En die vinden dat zo. Dat is natuurlijk waanzin, zo'n onzin. Ze willen er vanaf. En dan ga je het op deze manier het uitvoeren. En dan krijg je minder kijkers, je krijgt minder geld, het sterft vanzelf. Zo wil je dat. Ja. Kijk, ja, wat je op een themakanaal... Ik wou dat ze de sterreclame op een themakanaal hadden. Maar hoe belangrijk is Sesamstraat dan voor band, vind je jou? Een eerste levensbehoefte? Nou, ik vind het... Kijk, als publieke omroep... En je stelt je een taak dat je iets wil doen aan kinderen. Dat is taalachterstand. Dat is een heel belangrijk iets. Nou, dat zijn wij een ideaal programma voor. Er komen nu allerlei vreemdelingen binnen die ook weer die taal moeten leren. Daar is het Sesamstraat een prachtig programma voor. Nee, dat heffen we op. We zetten het ergens anders. Nou ja, dat is politiek. Ja. Bezuiniging heet dat. Ja, zei je dat dan. En als je hier toch zit, zoen je dan voor mij... Ik door het haast net te vregen, maar zoen je 1 keer dan op deze tafel Pinjo Sezewolle? 1 keer? Pinjo. Ja. En Pinjo, wat gaan wij doen? Maar de sterren van Bethlehem, dat is in het Fries trouwens, hè? Dat gaat wel nou, nee, de helft. De helft van de liedjes in het Fries. Oké. Ja, ik zing 2 regels Fries. En dat binnen? Moet je te hollen? Wat zeg ik? Wat zeg ik nou? Met vreugd in het hart. Ja. Is als het mat het meest verlet. Prachtig. Dank. Is dat goed uitgesproken? Uitstekend. Toch? Ja, zeker. Keurig toch, Wout? Ja. Hey, Tiege, dank voor je komst. De musical De Sterren van Bethlehem zal in de crisisperiode 10 keer opgevierd worden in het Posthoestheater op het Jereveen. En gaat dan op 16 december in première. Tiege, dank nogmaals voor je komst. Ons af je bient op deze manje. Van nou nog een hele gezellige jong. Dag. Mooi, in Bient. Dan knopen we de laatste kuierroutes van Friesland onder koor in het Vochteloe Veengebied. Oké, gezellig. Hey. Brood? Brood?